Speciaal voor jullie. Nou, gaan we hoor, Roxanne. Hé moppie, ja hè. Nou, als klein jongetje, we woonden daar verderop aan het water. En ik ging overwaarts, klompje in het zeiltje aan een lijntje met wind. Toen vond ik later een zeilkano onder water. En dat heb ik helemaal naar boven gehaald, dichtgemaakt, weer opgelapt. En daarna kreeg ik met mijn broer een akkemerjol. Als klein jongetje, nou, zeilde ik wel mijn winkerig 7 erin. En daarna 15 jaar in de vrijheidsklasse wedstrijd gevaren. En toen kreeg Enno Verkering, dat is de moeder van mijn kinderen, heb ik een klassiek jachtje, de Liberty, gekocht. Maar ja, dat ging na zoveel jaren, ging dat huwelijk helaas kapot. Toen heb ik een andere vriendin, kocht deze. Dat ging 8 jaar later ook kapot. En toen heb ik deze gekocht, toen had ik de derde vriendin. Ja, dat is nog 13 jaar geleden. Toen dacht ik van, nou Enno, je houdt ermee op. Je bent niet geschikt voor relaties. Dus nu ben ik 12 jaar op mezelf. En ik zeg wel eens tegen mensen die mij zeggen van, Enno, jij kan toch alles versieren wat er los of vast zit. Nou, ik zeg het zou best kunnen, maar dat interesseert me niet. Ik laat mijn vriendin op lat. Daarheen. Mijn papegaai moet vroeg op stok. Ik ga later in mijn nest en ik heb het naar verhouding nooit zo vrij gezellig gehad. Die kunsthek afzien van mijn zo'n blikje erwtensoep, nou leeg. En dat heb ik dus op een fiets gedaan en dan kan precies een dingetje. Nou, dit is dus drinkyoghurt, maar daar gooi ik dan even een lekker windje in. Want altijd op terrassen zitten, dat is goud geld. Hè? En geld wil wel op. Nou, zo wat. Dus jij bent wel een levensgenieter? Nou, dat probeer ik. Na een heleboel strijd in mijn leven is het nu veel beter. Maar weet je hoe dat komt? Vroeger had ik veel geld. Grote auto's, groot huis, alles. En dat drukt dan op je schouders. En nu heb ik eigenlijk in principe helemaal niks. En ik heb het kipke. Ik ben veel gelukkiger. Want eigenlijk zoveel hebben, materie, hè. Het drukt op je. Ik heb 30 jaar in het bedrijfsleven zitten, ook al hectisch, druk. Oh, ik doe nou precies, vandaar de naam Anyway, motorschip Anyway. Ik doe het op Enno's manier. Nou, kom maar Poppert, kom maar omhoog, doe maar. Kom maar. Moeten we weer even optreden, hè, trut? Dan kan het zo. Het biergebed. En het gaat in de trance van het Onze Vader. Nou even serieus wezen. Hè? Uw naam wordt gebrouwen. Uw bar zal komen. Uw drank zal vleien, gelijk als in deze kroeg. Zoals ook bij ons thuis. Geef ons heden ons dagelijks bier. En vergeef ons onze katers. Zoals wij ook onze barman vergeven. En leid ons niet naar de frisdrank. Maar verlos ons van het malt, want uw bier is het koninkrijk en de kracht van de heerlijkheid. Tot aan de sluitingstijd. Amen. Nou, ik ben het wel met eens. Halleluja.
Goeie. Goeiedag. Ben je on, man? Ik ben bij Gerzenmeen. Toen een beetje skimmaatje. Ja, dus zat water. Ik denk van ik dan de laatste vrije dag en dan maken we nog even de carriersmaatje. Ja, is je laatste vrije dag? Ja. Ooit? Nee, ooit nog net. Oh. Safir is er nog net. Maar werk in ploegjes en ik maak het weekend maak ik weer beginnen. Dus op die manier. Wat doe je dan voor werk? Ik werk hier bij Omrin, afvalverwerking. Wat doe je dan? Ja, wat doe je dan? Alles wat de gemeentes brengen, van Friesland is een groot gedeelte van, die brengen dat huis daar en wij verwerken dat. Wij halen daar het keusstof uit en het blik en het vijdier. Nou ja, de machines krijgen natuurlijk nooit alles er perfect uit. En daar hebben meestal sorteerders binnen erbij en die halen dus het laatste eruit. En dat doe je ook? Dat doe ik wel, ja, wij doen alles. Maar dat is wel vies. Ja, maar dat hindert niks. Nee, dat is wel vies, maar wij hebben werkkleren daarvoor gewoon. En wij kunnen dus niet die douchen en dan kunnen we gewoon die hoesten. Dus je douche je op het werk? Wij maken dus op het werk douchen, ja, dat is wel zo mooi. Maar je man tegelijk? Als wij de ploegwisseling hadden, douchen we tegelijk, alleen net in dezelfde doucheruimte. Oké. Dus dat net, nee. Vind je dat ik jammer? Nee, zo ben ik net. Misschien sommige collega's wel, maar daar zit ik net achter. Nee. En vind je dan wel eens een pad goed? Ertussen? Of, Ja, het aparte woord wat wij ooit voelen is een boa constrictor. Uiteraard een DND, maar dat is het aparte wat wij ooit een keer voelen. Collega's van mij die voelen. En die hebben we dus ook uithalen. En toen gingen ze hem mooi deadline. Toen hebben we een jaar sinds en we door de doorriepen en dan leidt die slang die leidt op het paar. Dus dat weer van mensen die meer op 6 uur begonnen wel even schrikken, maar het weer wel leuk als humor.